Afgelopen zaterdag ging FC Groningen op bezoek bij RKC Waalwijk. De verwachtingen waren na de 6-0 een week eerder tegen Feyenoord hoog gespannen. Van Dijk, toe maar. En van deze afstand scoorde hij vorige week. En test hij nu de kwaliteiten van de doelman van de thuisclub, Van Zoet. Andersson. Goed gekapt. En recht op Zoet af. Banchar. En Duits. Gaat schieten. Oh, en verraste van Loo. Die daar totaal niet op rekent. Ik vond dat we voor de 1-0 hadden in ieder geval controle over de wedstrijd en over de situaties op het veld. Maar na de 1-0 weet ik niet wat er gebeurt. Toen speelden we niet goed. De eerste helft was het helemaal niks. Had geen strijden. Heel veel balverlies en druk zetten was 1-1. Dat is niet hoe wij willen spelen. Tadic. Geweldige techniek. Banchar verdedigt. De bal buitenom. Wordt niet goed beoordeeld door Zoet. En dat komt hem bijna duur te staan. Maar dan moet die bal er wel in. En dat lukt Spar of niet. En daar gaat Castellon. In twee ballen is RKC het hele veld over. En kan het hier 2-0 maken. Dat wordt voorkomen door Van Loo. En dat doet hij uitstekend, de doelman van FC Groningen. We hebben niet zeg maar, samen druk gezet. We spelen net zeg maar, voor onszelf. Dus die gevoel had je op het veld. Zoet met één hand. Bakuna en Texera. Texera schiet tegen Stoa. En dan verdwijnt de bal vervolgens over. Jarié. Hier heeft hij de bal terug van Sparf. Jarié. En ruimte voldoende, zou ik denken, voor een doelpoging. Zoet ligt in de weg. Op de inzet van Tadic. Van Dijk gaat hij schieten. De afstand is enorm. Zoet moet wel in actie komen. En zo tikt de tijd langzaam maar zeker weg in het voordeel van RKC. Andersson. Oh, nou is het raak. Hij leek aan een lastige tocht te zijn begonnen. En scoort geheel op eigen kracht. 18 minuten voor tijd. 1-1. Zelf had ik een positief gevoel in de wedstrijd voor mezelf. Zeg maar. Ik vond nog steeds dat het gaat beter en beter. Ik voel me sterker en sterker. En de voetbal gaat beter. Dus ik was heel positief om de 2-1 te maken. Alakmak. Alakmak, Van Loo, Vachtali. De paal voorkomt dat RKC op 2-1 komt. Het was een beetje onrustig en waarom weet ik niet. Maar wij willen spelen op een manier. Maar vandaag ging het niet zoals wij willen. Bos maakt snelheid. Zover komt het niet. Er gaat een gele kaart komen. Dat is geen slechte trap. Oh, die raakt de lat. Die verrast niet alleen mij, maar ook Zoet, de keeper van de thuisclub. Volledig met een geweldige uithaal, Danny Holla. Tadic. Plaatst hem. Zo, Dusan Tadic voorlangs. En ook in dat opzicht houdt Groningen gelijke tred met de thuisclub. We willen graag hier ook 3 punten pakken. Vooral na zo'n overwinning afgelopen weekend tegen Feyenoord. Dan wil je gewoon het nog een keer laten zien dat we een echt goede ploeg zijn. Maar dat hebben we helaas niet vandaag laten zien.